Onze eerste kandidaat is een heer van stand, die blijkbaar gewend is aan personeel. Zet jij me voor weg? Mijn naam is Hans van Seggelen. Ik ben 54 jaar oud. Ik ben volgend jaar 37 jaar getrouwd met mijn vrouw Annie. En wij wonen in het mooie Zomeren, samen met de hond en de poes. Zingt hij ook nog wel eens voor u? Nou, ja, is een repetitie. Als je een nieuw nummer hebt, dan kom eens luisteren. Dan wel. Ja? Annie gaat altijd met mijn optredens mee. Dus ze is er altijd bij. Leuk. En kun je wat vertellen over wat je al gedaan hebt en wat eigenlijk je grote droom is? Nou, mijn grote droom is altijd geweest, en nog wel, om door te breken als artiest. Ik zit al meer dan 35 jaar in het vak eigenlijk. Ik heb denk ik wel 43 singeltjes gemaakt of zo. 43 singles? Ja, overal Duitsstalig en Nederlandstalig en alles wat. Mijn grootste hit is in Nederland is Mijn Liefje. Toen de tijd in Nederlandstalige top 20, nummer 8. Ik zei mijn liefje, mijn harte diefje. De man kijkt neer op ons liefdespel. Ik heb ongeveer 3 dvd's en 7 albums uitgepakt. Daar ben ik nog een kabouter bij. Ja, weet je wat het is, maar ze scoren niet allemaal zoals jij het. Nee, maar goed, maar dat is ook een lange tijd geweest. Alleen ik heb niet zo heel veel singles gemaakt, maar als ik dit hoor... Ik heb veel plaatjes gemaakt, ja. Toen zat je je kans in? Ja, best wel hoog. Want anders kom ik hier niet. Nee. Ik probeer altijd 200% te geven. Daar gaan we voor. Succes. Kijk eens even, hij pakt het podium nu al. Een hele goede avond. Goedenavond. Hoe heet je en waar kom je vandaan? Ik heet Hans van Seggelen en ik kom uit Zomeren, het Brabantse Zomeren. Altijd gezellig, hè? Gezellig, hoor. Zeg Hans, wat ga je voor ons zingen? Ik ga zingen Een man mag niet huilen. Doe je best. Zal en laat doen. Ons verrassen. Als je vrouw je heeft verlaten, en aan jij zo veel vraagt, en vrienden je gaan haten, om een klein fout. Diep, hè? Mooi. Dan wil je soms heel even. Voilà. En je voelt opeens een traan. Maar een man mag niet huilen. Nog goed. Ook al heeft hij verdriet. Nee, een man mag niet huilen. Als een ander het ziet. Hij moet alles vergeten. En zich nog laten gaan. Heel mooi. Hey, een man mag niet huilen, zelfs geen enkele traan. Dank je wel. Dank je wel. Hans, een eigen persoonlijkheid ben je. Je hebt een heerlijke stem. Ik heb ook gedrukt. Onze collega's waren gewoon ietsje sneller. Kan gebeuren. Maar je bent echt een volkszanger in hart en nieren. Ja, dankjewel. Het scheelde echt een fractie van een seconde. Helaas zit je niet bij ons, maar je gaat gegund, wel. Hè? Het is zeker gegund. Heel blij naar de buren. Wat een prachtige stem. Oh, prachtig. Zoveel volume en zoveel kracht. En dat zware. Nou, ik zat met kippenvel op mijn armen. Dat is ook echt precies de reden waarom ik heb gedrukt. Ik heb eigenlijk geen puntje van kritiek. Weet je wat ik het leuke vind? Je gaat er gewoon zo lekker makkelijk staan. Een klein buikje. Klein buikje, zegt hij. Klein buikje. En dan in één keer, dan komt er een klap. Volume komt eruit. En denk ik, ja, dat willen we toch ook zien? Juist het onverwachte, dat maakt het zo mooi. En dat is het mooie van ons programma, maar het is het mooie van jou. Talent. Ja, dankjewel. Heel graag gedaan. Bedankt. Heel graag gedaan ook. Tot ziens. Dankjewel. Een droombegin voor Hans, want hij mag meteen door naar de hotseat. Tuurlijk, ja, begrijp ik. Hey. We moeten ze in de gaten houden, die twee, hoor. Zullen we er maar iets te scherren? Ze zijn echt heel snel. Ja. Hey. Hartelijk gefeliciteerd. Dankjewel. Je bent de hotseat man, hè? Als ik me helemaal niet verbrand, dan geeft het niet. Nou, hij is heet, hoor. Hij is heet. Ja, dat bedoel ik. Ga lekker die kant op. Je mag daarheen lopen. Dankjewel. Met z'n allen. Jullie gaan allemaal lekker mee. En heel veel succes en blijf zo lang mogelijk zitten. Dag. Inderdaad. Hans is pas veilig nadat het laatste talent gezongen heeft.